We staan hier bij een van mijn toppaarden, Darko. En die moet zich presenteren, als het goed is, eind van het jaar in september op de Wereldruiterspelen in Normandië. Onze planning loopt eigenlijk heel goed. Het is eind januari. We hebben daar de eerste observatiewedstrijden in Horst, Beekberg en Riesenbeck. Mijn team staat eigenlijk voor de Wereldruiterspelen eigenlijk al vast. Dat wordt in ieder geval, als de paarden gezond blijven, Darko met Tony. En achterop heb ik Winston en Azuero. Eigenlijk een heel goed span waar we zeker goed mee kunnen rijden in de dressuur. Ook in de marathon staan ze, hun mannetje. Dus eigenlijk een team waar je zeker toch altijd bij de eerste drie zou moeten kunnen rijden. Dus ik ga vol vertrouwen naartoe. We hebben daar de eerste selectiewedstrijd natuurlijk in Nederland. We moeten ons natuurlijk eerst selecteren voor de Wereldruiterspelen. Maar ik heb er een heel goed gevoel bij, dus voor mij mag het komen.